We zijn vandaag in Mijl en we gaan op bezoek bij Roel en Peter. Roel en Peter gaan mij een heel belangrijk onderdeel van de inburgering leren, namelijk het Mijls dialect. Kom maar mee. Ik ben Gijs, fervent Eindhovenaar. PSV en carnaval, daar leef ik voor. En ja, ik ben gek op worstenbroodjes en bossenbollen. Dat is allemaal typisch Brabants, maar wat is nou eigenlijk typisch Limburgs? Dat onderzoek ik in Gijs over de grens. Goedenavond, Roel. Hoi, Peter. Hoi, Hi. Peter Daniels. Hoi. Nou, we zitten hier in een prachtige hoek in Goeien. En jullie gaan bij Mijls leren. Kunnen jullie mij vertellen wat Pratma Mijls precies is? Ja, als we dan wel willen leren en toch meteen maar corrigeren, is het Pratma Mijls. Pratma Mijls. Ja, en dat is een stichting die hebben we in 2016 hebben we opgericht. En die als doel eigenlijk de bewaking van het Mijls dialect in woord en geschrift. En daar mag ik voorzitter van zijn. En mijn collega René is bestuurslid Roel. Maar die stelt zichzelf wel even voor, denk ik. Ja, Roel Peters, 26 jaar. En de afgelopen jaren heb ik toch wel gemerkt dat de oudere generatie nog Mijls kan schrijven. Ja, dan zijn die niet voor niks ouder. En ben ik eigenlijk wel benieuwd wat straks de NM was zo zijn. Dus ja, ik voel mezelf geroepen om de taak te vervullen om het stukje door te geven aan de volgende generaties. En waarom is het dan zo belangrijk dat ook de volgende generatie Mijls kan praten? Ja, je merkt aan alles dat het dialect afneemt. En zelfs ja, compleet wegvalt. Het enige wat er nog een beetje aan de jeugd overblijft, is dat ze dan zeggen van wa en niet. Dat wat je ook wel in Brabants herkent. Maar echt het dialect, het spreken tussen met kamerui of op school, ja, dat werd steeds minder en minder. Er zijn er wel nog die het doen, maar het is echt wel in mindere mate. Dus juist ook omdat wij een speciaal apart dialect hebben, is het alleen maar een uitdaging om dat in stand te houden. Dus. Ja. En waarom is het dan voor een dorp als Mijl dan specifiek zo belangrijk om dit dialect te behouden? Ja, het is belangrijk, maar je kan natuurlijk niet tegen de koers invaren van de ontwikkeling in de maatschappij. En waar Roel al terecht ziet, dialecten die zie je wegappen, die zie je verdwijnen. Nou goed, toen we het boek gepresenteerd hebben we Wim Daniels, een echte taaldeskundige, hier in Mijl gehad, die dat boek uitgereikt. En die zei toen zo van, kijk, want wij hadden echt wel het idee van, er werd bijna nergens meer zo slecht dialect gesproken als in Mijl. Maar die zei, maak wel niet ongerust. Dat is van alle deuren. Hij zei, want door het reizen en verplaatsen van mensen, gewoon de dialecten nou helemaal verloren. Nou goed, wij proberen dat natuurlijk in stand te houden. Waarbij ik niet de illusie heb dat de spreektaal Mijls dat die helemaal overeind zal blijven. Want daar kunnen wij niet tegen werken. Maar het belangrijkste is dat we in ieder geval vast hebben liggen wat de origine is van het Mijls dialect. En hopen dan natuurlijk dat mensen dat oppikken en uiteindelijk toch blijven spreken. Maar ja, die kans schat ik eerlijk gezegd niet heel erg goed in. Dus samengepaard met een bepaald spellingssysteem, dat je ook precies weet hoe dat je bepaalde klanken uit elkaar kan houden, maakt het wel dat je dus iets eindelijk houvast hebt voor de komende jaren. Tuurlijk, het zal wel minder worden, maar als ze dan uiteindelijk nog vragen van ja, maar hoe is het op dit moment? Dan kan ik je dat zo voorleggen. Maar ook hoe is het ooit geweest? En uiteindelijk het Mijls, hoe dat nou is en hoe dat er ooit is geweest, gepaard in een woordenboek of in een appvorm, maakt het wel dat we het door ons aan kan vasthouden, zeg maar. Ja, dat is natuurlijk het probleem van veel dialecten. Hè. Veel dialecten worden dan ook gesproken, maar zijn ofwel nooit opgeschreven ofwel nooit in de goede vorm, de fonetische vorm opgeschreven. Ja, kijk, en inderdaad, en vroeger hadden we zeg maar typische Mijlse woorden. Bijvoorbeeld het Mijlse woord voor, in het Nederlandse woord zakdoek, dat is een testnuzzik. Een testnuzzik, en een nuzzik voor in de test, voor in de zakken. Ja. Kijk, maar tegenwoordig heb je vermijlste woord. En dat is bijvoorbeeld computermeus. Er is geen Mijls woord meer voor. Nee. Dus goed, en we hebben in het eerste boek hebben we eigenlijk zeg maar, die vermeelste woord, die hebben we nog niet opgenomen. Maar dat is wel de bedoeling dat we die dadelijk wel weer allemaal toevoegen in de app. Maar ja. In het nieuwe woordenboek hebben we zeg maar, de taal en de vergelijking van de betekenis van die zakdoek, testnuzzik, daar hebben we inderdaad nog echt toen vastgelegd. En het is ook nog zo van bepaalde woorden, daar kan je niet omheen. Je kan niet zeggen van er komt nou een Mijlser woord voor computer. Ja. Dus doordat we dan het Mijlse woordenboek hebben en de app,
weten we in ieder geval hoe dat we dat moeten schrijven. Ja. Dus zelfs zo'n woord computer, waar je niet omheen kan, zelfs daar weten we hoe dat je dat echt op zijn mails dan kan schrijven. En dat is dan volgens het Nijmegen spellingssysteem. Dus. En met de e-bike is ons bijvoorbeeld wel gelukt. E-bike is natuurlijk van deze tijd. Ja, daar zeggen we dan een voetelfiets tegen. Een voetelfiets. En waarom is het zo opgebouwd dan? Ja, een voetelfiets, omdat er eigenlijk dat je met behulp van een elektrisch motortje dat je fietst. En En zeggen we, dan kan je een motor beetje is een voetelen. voetel. ja, dat is voetelen. Oké. Dat is eigenlijk niet. En meer is voetelen is vals spelen. Hè? Ja. Dus en daarom zeg je, dan is het en de fiets waar je eigenlijk niet op fietsen, Ja. een voetelfiets. Ja, oké, nee, dat is een hele goeie. En denken jullie dat jullie mij als Brabander ook wel bij kunnen laten spijkeren? Ik denk dat het voor een Brabander nog makkelijker is dan voor sommige Limburgers. Maar dat heeft meer te maken met de aanleg voor het dialect. Plus dat het mijls ook meer bij het Brabants ligt als dat bij het Limburgs ligt. Laten we beginnen met iets simpels. Ja, huis is in het Mails hush. Hush. En thuis is tush. Tush. Kijk, dat is Dus wel leuk. een mijl, vuilige oud tush. In mijl, voelige oud tush. Ja, Ja, voelige met een dat is dan vuilig, hè? Vuelige. vuulige auto. Nog één keer. Ja, een mijl, vuilige oud tush. In mijl, vuelige oud tush. Bijna. En een tush. Ja, die moeiering, hè? Die tush. Ja. In mijl, voelige... Is toch lastiger dan we dachten, hè? Ja. In mijl, vuelige oud tush. Bijna, dan moet hij nog strak achter elkaar. Ja. Is toch lastiger dan ik Een dacht? mijl, vuilige oud tush. In mijl, vuelige oud tush. En dan een woord waar bijvoorbeeld, dat is inherent, dat is het woord, de naam van onze carnavalsvereniging, de vastelavondsvereniging. Met de carnavalsvereniging die heet hier de Kieveloet. De kieveloet. Kijk, dat is een ene keer goed. Ja. Dat is toch dat Brabantse dan, denk ik. En dan toch de plaats waar we nou zijn, mijl. Ja, oh ja. Mijl. Dat was hem, hè? Ja. Ja, want zeker in de rest van de gemeente hebben ze het op zich wel een beetje moeite mee hoe dat ze het dan uitspreken. Dan zeggen ze toch mijl. Ja. Meel. Meel. Ja, maar Ja, zo schrijf je het natuurlijk als je het in jullie accent opgeschreven of in jullie dialect hebt opgeschreven. Dan staat Ja, het er zo toch natuurlijk. op een of andere manier is dat lastig. Dus daarom vinden we mijl ook belangrijk. Dus, Mijl. En ook zeg maar de stichting. Ja, precies. Laten we die nog even doen. Mails. Nog één keer. De stichting, de naam van de stichting is Prot Mer Mails. Prot, maar mijls. Kijk. En ik denk dat je een voorsprong hebt vanuit je Brabantse achtergrond. Maar bijvoorbeeld in Neer, waar ik dan werk, dan zeggen ze prot meer mails. Nee, je moet niet meer mails praten, je moet meer mails praten. Prot meer mails. Prot maar Praat mails. maar mails. Ja, precies. Nee, de vertaling was inderdaad wel logisch. Alleen er zitten zoveel streepjes in, weet ik het staan. En dat is natuurlijk waar jij dan waarschijnlijk... En daar is het juist, het is niet dat wij die stripjes heel graag willen schrijven, echt niet. Dat nemen we gewoon heel simpel. Alleen dat maakt het dat je heel veel klanken uit elkaar kan houden. Dus om een voorbeeldje te noemen, ik kom Ger en Mijl. Maar als we het hebben over een mijntje, dan is dat mijntje, dat klinkt dan veel lekkerder. Dus dan schrijf je niet met de stripjes mee, maar met de stripjes tegen. Nou zijn jullie natuurlijk 14 jaar geleden zijn jullie opgenomen in de gemeente Peel-Maas. Hoe profileert een dorp als Mijl, wat eigenlijk dus een beetje een mixje is van Brabants en Limburgs, zich in deze echt wel puur Limburgse gemeente eigenlijk? Ja, daar blijft eigenlijk nog wel. Kijk, we zijn inderdaad, die fusie is. Of we zijn samengegaan met de oude gemeente Helden, Maasbreek en Kessel. Uiteindelijk hebben we 11 kernen. Maar je ziet wel, de identiteit van Mijl die is eigenlijk nog sterker geworden. Want we zijn eigenlijk, wat we al deden, zeg maar, die eigen identiteit, die hadden we al. Maar die zijn we nog veel meer uit gaan bouwen. We zijn er nog veel sterker in geworden. We zijn nog veel uitgesproken erin geworden. Dat uit zich ook weer in het feit dat wij toch ook weer dat boek en die app gemaakt hebben. En ja, het blijkt ook, wij zijn en blijven in staat om ons eigen boontjes te doppen. En dat doen we op allerlei manieren. Dus we hebben nog een heel riek verenigingsleven. Maar dat wil wel zeggen dat de Meelse burger er ook enorm veel energie in stopt. Ja. En wij blijven toch wel, en zo waren we zeker ook door de andere kernen gezien. De andere kernen, zeg maar, de andere 10 kernen behalve Mijl, die zien mij al nog steeds als een butjebeentje, een paar dorp. Ja, zo werden we nog wel gezien. Ook met de taal werd ook nog wel zo lacherig over gedaan. En verder zijn dat prima banden, daar moet ik ook niet al te spannend bij voorstellen. Maar het is nog steeds, wij zullen niet snel nog naar Helden activiteiten gaan. Maar dat wil zeggen de rest van Peel en Maas ook nog niet snel hierheen komt.
Hebben jullie nog wel mooie woorden die ik kan leren? Want ik heb nou natuurlijk Pratma-Meuls geleerd, maar er zijn er vast nog wel een aantal waar ik zeker niet uit ga komen. Fantastisch woord is 21 konijnen. 21 konijnen, oké? 21 kneen. Oké, nog één keer. 21 kneen. 21 knin. Doe het rustig. Ging niet zo goed. En een 20 En een 20 kneen. knin. En een 20 En een 20 kneen. knin. Nou, dat is helemaal niet slecht voor de En een ski. 20 knin. Ja, maar dat zijn echte brekers hier. Ja, dat blijkt, want Ja. Ja. jezus. Het is wel, denk ik, ja goed, als je het woordenboek erbij zou pakken, de app, dan, en je ziet het, je leest het voor en je gaat het dan rustig oplezen, ik denk dan dat ook wel makkelijker is. Als wij inderdaad zeg maar, de Vastelovenskrant binnen hebben, dan moeten wij er ook echt voor gaan zitten. Ja. En dan is het echt niet zo dat wij zeggen, ik sla die krant op. Nee, dan moeten we echt gaan zitten. Maar ik moet ook wel uit weer even een zinnetje terug. Want dat is gewoon echt, dat is niet makkelijk. En het Nederlandse woord vaatdoek, dat is ook al een schoon woord. Ja. Shottleslet. Shottelslet. Shottelslet. Ja, nou, dat heb je toch snel te kijk. pakken. Oké, maar die was niet zo moeilijk. Maar heb je enig idee hoe dat... hoe is dat ooit terecht? Ja, de afwas, de vaat, het Nederlands woord is daarvoor shottelen, schotels. Ja, ja. En Dat dan is zeggen een ze, bordje, zeg maar. bordjes, ja. En dan zijn ze shottelen tegen, shottel. En daarom zeggen ze, de doek die erbij hoort is de shottleslet, de vaatdoek. Dat vind ik wel een typisch weer. En de slet is gewoon omdat het een doek is. Of Shottleslet, ja, Ja. shottleslet, ja. Doek, ja. Wij kan hem ook nog niet de vinger op leggen. Misschien dat hij dikst had gebruikt werd. Misschien dat hij dikst had gebruikt werd. En voor een halve kratse geschiedenis. Shottelslet. Wat maakt Meijel nou Meijel? Nou, Meel maakt Meel door dat we een uniek dialect hebben. We praten geen Brabants, we praten geen Limburgs, maar we praten Meels. En het Meels dialect heeft zijn oorsprong en zijn behoudenheid. Die is ontstaan door de unieke ligging van Meel. En Meel is zeg maar jarenlang, echt eeuwen der eeuwen, de enigste zandplek geweest in de Peel. Maar dat was ook het enigste doorgangsgebied. Hier liep inderdaad in de weg van Keulen naar Den Bosch en die kwam door Meijel. Een van de redenen, dat zie ik ook aan de vele hotels die we hier hebben. We hebben 3-4 hotels. Dus de mensen, de reizigers, zoals ze die vroeger noemden, die maakten hier in de Peel, maakten die ook in de stop en die verbleven hier. En dat is de reden dat we nog heel veel horecazaken hebben. Maar goed, de unieke ligging en de mouillering, zoals ze dat noemen, die wij gebruiken. Maar dat is wel een reden dat wij een heel typisch, gewoon een eigen Meels dialect hebben. De unieke ligging. En we hebben ooit, en dan moet ik het denk ik af gaan ronden. We hebben Meel ook ooit een vastelavondliedje gehad en daar kwam een zin in vuur. We praten over kaas, durskes en beschuitje. Nou, de middelste weet ik nu niet. Ja, ik neem aan dat kaas en beschuit. Dursk is een meisje, jonge dame. We praten over kaas, durskes en beschuitje. Beschuit, dat is ook echt leuk mee als woord. Als je die zin nog doet, dan ja. We praten over kaas, Ja. durskes en beschuiten. Oké, als afronder. Ja. En dan was hem in de mails, was hem? We praten over We praten over kaas, kaas, durskes durskes en beschuitje. en beschuitje. Oké, nou nog één keer uit elkaar. En nou in de volzin. Ja, ja. We praten over kaas, durskes en beschuitje. We praten over kaas, oh nee. Nog een keer. We praten over kaas, durskes en beschutjes. Nee, bijna. We praten over kaas, durskes en beschuitje. We praten over kaas, durskes en beschutje. Proficiat, Bijna. je bent geslaagd. Nou, mooi, dankjewel. Keer gedaan. Ja, dankjewel. Dit was Gijs over de grens voor deze keer. Tot de volgende keer. Zo, dat was hem weer. Volgende week zijn we bij de muziekvereniging Kessel. We zijn ons.